Mag in het Limburgs, dat is voor mij makkelijk. Kijk, dat is nou heel fijn, hè? Dat vind ik nou heel fijn. Ja, tuurlijk. Er was een oproep voor iemand op te geven voor een Limburgs lintje. En daarvoor heb ik toch opgegeven. En waarom? Ja, omdat ze zoveel voor andere dijs en voor dieren en steeds voor iedereen klaar. En ze is veel te bescheiden Ja. voor wat ze allemaal doet. Dat doe ik niet alleen. Nee, maar doe best wel degene wat de boel rollen deelt. En daarom hebben wij namens Liefde voor Limburg, ik ga hem even uit de verpakking halen, die is voor u. En dan mag u hem overhandigen en dan wat mooie woorden bij vertellen. Oh. Multitasking. Ja, dit ben steeds gewoon voor iedereen klaar. Niet alleen voor dieren, maar ook voor ons. Dus daarvoor wil ik dit lintje opspelten. Ja, dankjewel. Dat zal ik hier doen. Applaus dames en heren. Ja. Ja, nee, hartstikke bedankt. Het is natuurlijk nergens voor nodig, dat weten jullie. Dus, want zonder de hulp van die kanjers kan ik wel willen, maar dan krijg ik het ook niet voor elkaar. Hè. Kijk, kijk allemaal deze kant. Ja, 1, 2, ja. Hartstikke mooi. Nou, dit Limburgs lintje komt weer heel erg goed terecht. Ken je nou ook iemand die een complimentje verdient? Bel hem of haar op. Geef een stuk fly. Geef een complimentje. Want dat is ook zo belangrijk. Tot de volgende keer. Dag!